Are you still watching? Someone's daughter. Oh. Nee. Nee, nee, nee. Deze kant ga ik niet op. Deze... Nee. Ik doe het niet. Hallo mensen van het goede leven, mijn naam is Lars en leuk dat jullie weer kijken naar jullie favoriete moment van de week. Het moment waarop ik ga reageren op plaatjes en bewegend beeld op het wereldwijde web. Ik heb een kleine vraag aan jullie. Ik reageer al best wel een tijdje op jullie memes en ik vind het ontzettend tof, maar ik wil een beetje feedback van jullie. Laat me in de comments van deze video even weten wat je ervan vindt, of je vindt dat het tijd is voor wat anders, of je vindt dat het tijd is voor een kleine verandering in de manier waarop we dit opnemen. Laat je feedback weten in de comments. En ik heb een ongelooflijk leuke verrassing voor één iemand van jullie. De winnaar van de giveaway! Vorige week heb ik zo'n heel leuk mooi petje weggegeven, of tenminste zei ik dat ik hem ging weggeven aan een van jullie. En wat je daarvoor moest doen, een dilemma achterlaten onder de video. Nou zijn er ongelooflijk veel dilemma's achtergelaten onder die video en kon ik bijna niet kiezen wie het petje zou winnen, maar we have a winner. Niels van der Pol, gefeliciteerd! Jij wint het Sinister Dump petje, want jij hebt neergezet liever geen tattoos of liever geen baard. En dat is een dilemma waar ik niet echt uit kan kiezen. Maar dan denk ik toch dat ik liever geen baard doe. Dat is één ding. En tattoos heb ik er heel veel van. Ik heb niet meerdere baarden. Nee, niet op mijn ballen, nee. Ja, ik zie jullie alweer denken. Vieze rikken. Stuur mij even een DM en dan zorgen we ervoor dat jij het petje in ontvangst krijgt. Vanaf deze week gaan wij een nieuw stukje van de video interpreteren. We gaan iets toevoegen. Dat is namelijk het dilemma van de video. Kaboom. Het dilemma van de video was deze week Niels. Maar jij kan ook het dilemma van de video krijgen door in de comment sectie een leuk dilemma te plaatsen. Als jij het dilemma van de video bent, stuur ik jou een stickerpack op van Sinister Dump. En die moet je hebben. Vanaf nu gaan we dat elke week doen. Wanneer iemand een crush op je heeft, maar je hem niet wil kwetsen. Bedoel je hiermee dat Nicole zeg maar dan de crush heeft op mij en ik dan omdat ik er zo raar, ja precies die, ja. Wanneer je nog maar een uurtje school hebt. Een uurtje verder en het voelt echt alsof hier al 10 erin zitten. Een uurtje. Hey, even een like hier, want deze is vrij accurate. Yes, deze is very good content. Zo voel je je als je nog maar een uur op school zit. Snap ik helemaal. Hey, dit is gewoon een meme van 1 januari. Loop ik zo ver achter? Gewoon 2 weken loop ik achter. Holy shit, dan hebben jullie best wel wat memes gemaakt. Ik zag dat de meme voorraad wel weer bijna opraakt. Dus maak een meme met de hashtag LarsPeterMeme. Want dan kunnen we doorgaan met de reageren. Ik heb trouwens aan het begin van de video om feedback gevraagd. Misschien willen jullie wel helemaal niet dat ik doorga. De voice column. This is the voice of hope. Fly with me and fly away. Dit is echt kut gewoon. Timo weet ook gewoon de tekst van het nummer niet. Dan gaat hij een TikTok maken en dan weet hij de tekst van het nummer niet. After beef. Tim lijkt een beetje op de Kahoot Boy. Ja, Kahoot Boy. De Kazoo Boy, het is Kazoo Boy. Sorry jongens, ik haal het nog wel eens door de war. Yeah. En Tim. Nee, dat is dom. Over Kahoots en Kazoo gesproken jongens. Ik doe een livestream op Twitch, superleuk. Maar zou jij nou de Sunny Side Up Squad willen joinen, moet je mijn Discord server even joinen. De Sunny Side Up Squad is actief op Discord. In die Discord server kan je gezellig chatten met iedereen die lid is en met mij, want ik chat ook wel eens in de Discord chat. We hebben bijna 500 leden en dan komt er alleen maar vette shit aan. Ik ben helemaal afgeleid. Dit was Tim. Mees was wel heel schattig, ja. Kom ik hier ook nog? Oh, wat leuk. Ja, daar ben ik. Zonder baard. Kaalkindertje. Timo hebben ze geen oude foto van. Jongens, kan iemand het even fixen voor mij? Een oude foto van Timo? Ja, dat is gewoon top. Ik heb de grootste piemel, dus als ik naar die zo neerleg, dan zie je anderhalf meter. Dus volgens mij wordt er vaak in video's anders gezegd. Ja, dat klopt. Dat taboe ga ik nu de wereld uit helpen. Oh. Ja. Altijd weer die piemel grapjes winnen, maar deze was wel top. Ik geef hem een like. Hey, I appreciate it, man. Peace. Ik weet niet sinds wanneer doe ik dat. Ook echt dat ik soms dingen doe en dat ik dan denk van, waarom doe ik dit? Fuck you, my child is completely fine. Hey, deze is top hoor. Jongens, het niveau wordt on fire deze dagen. Wanneer boze conciërges ziet op school en denkt, oh shit, omdat hij eigenlijk iets moet opruimen maar wegrent. Hey, dit is wel echt een flinke tekst voor zeg maar een hoofd wat vrij random is. Wanneer er weer een vraag over Enzo Knol in de stream wordt gevraagd, be right back, even janken. Maar dit is wel heel relevant. Zeg maar, het ding is, ik ben nu dus aan het livestreamen op Twitch. Door mijn Discord, dan kan je zien wanneer ik live ga en je kan me ook wel volgen op Twitch. Maar dat is zelfpromotie, doen we niet aan. Technisch heb ik het net gedaan, maar alsnog, we gaan verder. Tijdens die stream zijn er mensen die leuke vragen stellen in de chat, lekker babbelen. Er is ook een hele grote groep
groep mensen die alleen maar vragen stelt over Enzo. Van, zie je Enzo nog? Waarom is hij zijn knol er niet meer? Hoe gaat het met Enzo? Wat vind je van ze? En het is niet erg, alleen ik ben aan het streamen. Het is niet het onderwerp van de stream, dat wou ik zeggen. Wat de vrienden van Lars dachten, alweer een tattoo. Is dat zo? Heel veel vragen en dingen tegelijkertijd. Ik snap het niet. Het is nu nog heel leuk, maar over een half uur zijn ze er helemaal klaar. Even later. Ja, dit was die video waarin we voor Boas zo lang mogelijk in dat piepschuimenbolletjes ding van Shahid gingen zitten. En je raadde het al, dat was dom. Ja, als ik dit soort dingen terugzie, dan denk ik, oh, sta ik zo op het internet. Er moet echt, zeg maar, een compilatie gemaakt worden van mij met de titel, oh, sta ik zo op het internet. Kan iemand dat doen? Gewoon allemaal YouTube-video's halen waar ik domme shit doe of dat soort dingen. En dan, oh, ik sta echt dom op het, zoiets. Dan ga ik daar wel, dat is leuk. Dat wil ik echt, hè. Dat wil ik nou echt. Ik schrik nu wel eens niet meer. Last schrikken was ook een heel groot ding in 2020. En het is nu iets afgeminderd. Hey, jullie zijn wel op je feiten, hè? Als ik hier wat zeg, wordt het gelijk gefeedbacked in de memes. Ik ga wel even mijn kleren uittrekken. Ik denk dat seksmemes nooit stoppen. Ik weet niet meer. Timo en de Nederlandse taal. Timo en taal in het algemeen. Zijn Timo wel even aan het bashen op dit moment. Maar goed, het hoort erbij. Hallo. Hi. Van welke film is het ook weer? Dit is zo'n klein meisje, maar ik weet niet meer van welke film het is. Volgens mij is het echt heel erg dat ik niet weet van welke film het is. Goed, het maakt ook niet uit. Het gaat erom dat het grappig is. Wanneer je erachter komt dat dit de laatste dag van de vakantie is. Ja, dat zijn zware momenten voor de jongeren onder ons. Ik heb daar nooit zo last van, want ik heb eigenlijk geen vakantie. Of altijd vakantie. Het is maar hoe je het ziet. Wanneer ik oogcontact maak met mijn crush. Ik weet niet hoe jullie aan dit shot van Timo komen, maar dit ziet er echt uit als zo'n Snapchat die zeg maar net niet kan. De Two Imposters Among Us. Ja, ik had deze al voorbij zien komen. Echt geweldig. Dat we het restaurant overnamen, had echt gewoon twee mensen dat boel helemaal moeten gaan verkutten. Wat Timo en ik een soort deden, maar niet expres. Dat was gewoon serieus werk. Moet ik een keer Among Us doen op vrijdag? Met mensen. Dat is wel lach, hè? Among Us met het soortje ongeregeld. Het zou kunnen. Ik ga niks beloven, maar ik vraag het alleen. Ik ben hier te dom voor. Wanneer er aan Timo wordt gevraagd wat het verschil is tussen een wijk en een dorp. Nou, dat valt ook wel mee. Zo dom is Timo ook niet. Are you still watching? Someone's daughter? Nee. Nee, nee, nee. Deze kant ga ik niet op. Nee, ik doe het niet. Ik ga het niet doen. Dit is heel slecht als ik deze kant op ga. No go. Maar wel heel grappig. Kijk, ik zit nu in een heel lastig pakket. Ik twijfel om dit te gaan uitleggen. Maar ik denk dat het heel verstandig is dat de mensen die nog te jong zijn om dit te snappen, het niet te weten krijgen. Ieder persoon krijgt 10 minuten de tijd. 10 minuten de tijd. Ik denk, laten we afsnallen met God. Nederlands is een moeilijke taal. Ja, om Nederlands te leren. Is best een moeilijke taal om te leren, jongens. Dan weten jullie dat alvast. Het is ongelooflijk lastig. Timo, wat ga je doen vandaag? We gaan verstoppertjes spelen in Ikea. Oké, en morgen dan? Hier zo verstoppertjes spelen. Nee, dit wordt zielig. Nu gaat het te ver. Er komt nu legit elke week een stukje in de video waarbij Timo belachelijk wordt gemaakt om het feit dat hij heel vaak verstoppertjes speelt. En dat is niet erg, nogmaals. Maar hij speelt wel veel verstoppertjes. Rozen zijn rood. Oh, top. Ik kan natuurlijk precies lezen wat hier staat. Want als je nou toevallig doof bent en mijn video's kijkt, kan je dit dus niet snappen. Ik denk trouwens dat je dan de hele video niet snapt. Maar het gaat om het idee. Timo op zijn eerste date. Hoe komen jullie aan deze foto's van Timo, jongens? Waar haal je dit vandaan? Ik kan het nergens vinden. Wanneer Timo geen lul zegt. Er is zoveel mis aan deze meme. Het kan niet. Het gaat helemaal niet goed dit. Ten eerste gaat het weer over pikken. Piemel Lorenzen. Is niet erg, maar het gaat heel veel over piemel deze video. En ja, het is vrij heftig. Ten tweede, Mees kijkt ook alsof hij iets met een piemel doet. Sorry, ik weet het. Mijn brein is geseksualiseerd door de maatschappij. Maar ik denk er ieder wel als ik dit ziet. En ten derde, dit lijkt op een of andere rare stokfoto, weet je wel. Van die plaatjes van mensen die dan zo... Ah, en dat het dan in beeld staat. Freestocks.com. Daar lijkt dit op. Maar het is wel een hele mooie combinatie, waardoor het heel grappig wordt. Dus memes.zootje / ongeregeld. Je krijgt hem gewoon. De shout-out van de video. Gefeliciteerd. En dat maakt ook gelijk het einde van deze video. Ja, we zijn er klaar mee voor vandaag. Het waren leuke memes, maar ik moet een beetje sparen. Ik zit nu op 6 januari. Ik loop nu weer een weekje achter, maar een weekje achter is top, want als ik een weekje voorloop, dan bestaat het nog niet, want kan niet in de toekomst. Ik ben te veel aan het lullen. Vond je deze video leuk? Geef me even een like en vergeet niet te abonneren op mijn kanaal en dan zie ik jullie weer bij de volgende video. Doei!